Maar mijn matras die is wel toe aan vervanging inmiddels. Maar ik word dus wel zo'n meubelzaak. Maar dat komt goed uit, Ellen. Dat komt goed uit, want die achter hebben ze een meubelzaak gebouwd. En wat zich daar allemaal afspeelt, gaat je met grof liggen. Zit best wel lekker en schön. Ja, inderdaad. Daar zijn we toch niet voor gekomen, Sief? Waarom zitten we hier eigenlijk? Man, omdat ik mijn been en mijn voet niet meer voel. Hé, hier is een fotobankje. Pak mich dat eens. Ja, maar... Dan is hier toch niet kans pontificaal installeren? Oh, even relaxen. Oh. Zeg, hoe laat is het eigenlijk? Geen idee. Mijn horloge die teut het niet. Die lijkt toes. Ja, dat zijn niet zeker. Hé, meneer, hoe laat is het eigenlijk? 12 uur. 12 uur. En mich klopt de maag. Wat ga je hier doen? Je kan zo niet midden in een meubelzaak gaan zitten eten. Oh nee? Nee. Moest u eens kijken wie dat gaat? Lekker. Oeh, dit net. Eigenlijk niet. Maar dat ziet wel lekker uit. Ja. Ja? Ja. Oh, oké, koffie. Oh, daar ben je minst dood, hè? Ben je moe? Ga er wel sterken. Meneer en mevrouw, hier kent u niet te zitten eten. Op een Baarse verdieping is een restaurant. Ja, maar meneer. Meneer, Jansen. zus Jansen. Ik ben binnen van mijn zakken. Ja. Maar, mevrouw Wispela, aangenaam. Oogwispel. Ja, wilt u alsjeblieft uw attributen inpakken? Wat moet er ons klantje niet wel niet van denken? Momentje naar Jansen. Even een eekje eten. Nee, geen leugen. Waarmee kan ik u eigenlijk van dienst zien? Tuurlijk, doe het maar eens even op. Ja, Jansen. Lekker. Weer zien toe aan een nu bed, hè? Oh ja. Ja, van Husberg. Dat is alweer geen raad in de familie. Dat is dom door. Ja, wil je weten wat ik daar aan Nee, dat is niet weten. Dus, we zijn dus eens aan het oriënteren, hè? Nou weet je, kijk nu maar even vrijblijvend rond. Ik ben even achter op kantoor. Zeer fijn, Jansen, zeer fijn. Oh nee, hou dat nog. Dag meneer Jansen, kent je ook nog herinneren? Ja, die zou ik met u niet kunnen vergeten. En vooral met zo'n braaf kind. Ik heb een vrouw. Ik kochte gisteren een bed voor mijn papa, maar dat wordt pas over een paar weken geleverd. En dan word ik echt gevraagd of we hier niet de rekening aan vast moesten hebben. Want weet je, mijn zuster, die vertrekt morgen naar Colorado. Dat ligt in Amerika. En die wil jij misbetalen. Snap je? Daarom moet jij de rekening. Nou weet je. Ik heb hem niet mee. Het gewoon moet even regelen op kantoor. Nummer je mijn kind daarnaast niet meer. Ga nou langer kapot! Schön. Kom, nu zet je eens. Nu voel eens wie dat zit en wie dat
geprobeerd, hè? Oh, Lekker, Adje. ja. Wat lekker. Dat komt lekker met. Dat moet gezorgd zijn. Ja. Maar, ik vind het wel wat groot. Mensen, dat we dat niet in een slaapkamer gezakt krijgen. Ik pak de meter. Ja, daar. Nu een meter. Oh. Zo. Vergeten. Ja. Wat is er, Piet? Ik heb Piet even erin, hè? Zie, dat kan ze niet maken. Hier lopen overal lui. Oh, man. Ah. Daar. Oh. Lekker. Gans gedangers dan dat oud geval bij ons. Oh. Ja. Oh. Tje. Ja. Ik moet een pup krijgen. Wat maakt niks op lekker, hè? Oh. Oh, dat is gans gedangers. Oh, wie lekker. Ja. Jo. Die maakt ook gewoon. Sjana, kom toch. Sorry meneer Jansen. Oh, wat is er nu weer los? Ja, Jansen, ik lig proef. En ik moet zeggen, bevielt prima. Ook de lampjes maar goed, dan ben ik zo vertrokken. Maar mevrouw, Je spul. zusje, hier is zo'n naam verzonnen. Het gans bed is ongereen. Wat maakt dat nu voor een indruk? Ja, wilt je nou verkopen of niet? Ja, zeker wil ik verkopen, maar dit hier, dat kan echt niet. Ja, zeg, de mensen doen toes even nog meten of dat in de slaapkamer past. En als dat zo is, ja, dan wil ik je bedden goed over te zien. Ja. Ja, oké dan. Dan wacht ik dat met maar even aan. Ja. Zo. Oh, Sief! Ja? Kijk door! Hoor? Hier, recht voor die. Een hangmat! Oh, wat chic! Ja. Dat is Ja! Ja! Nou weet je, voor Lucas van Uggeleftie is dat niet zo geschikt. Maar God gerust gang, kan toch niks meer kapot vandaag. Oh, telefoon. Help eens even. Help eens even. Stel ze met vuur. Sief! Oh! Tjie, nog eens. Vindt ze het zeker? Ja, heel zeker. Doe anders op. Zo. Nou, alleen dan. Ja. Oh, alleen dan. Hoppa! Oh, Een beetje schoen. oh, heerlijk. Oh, Oh, dat is lekker. Oh. ja. Ja. Ik ben een beetje misselijk. Ik ben een beetje zeeziek. Ik blijf eentjes in het weg. Tjie, wat is er zin? De wc! De wc! De wc! Oh! De wc! Jansen! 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 Wat is zo'n ding? Oh! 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 Oh!
Goed. Dan. Rustig, stop! Alsjeblieft. Vliegen. Wat een nachtmerrie. Hij worden een nachtmerrie aan het bovenliggen. Zeg Ellen, dat is wat ik nu zo chic vind. Van ons concept van Vite la France. Nou, Dat is ons klantje bestaan. oh ja, dan lag ze kapot hè, met die Chinezen en die Vietnamezen en die Russen. En Nee, dat weet ik niet. Ik heb het eigenlijk over die klantje die bij ons zijn weggelopen. Vooral die Pruisen. Oh. Ja, zei ik ja. Er is dus echt niks aan hè, een rondleiding doen met Pruisen. Want die zeggen toch, het is toch bij alles wat ze zullen zien. Bij hun is toch alles immer schöner und größer und besser. Ja, twijfel niet. We doen het al eens veel en dan werd je ook wat voor een eerlijk dat we het altijd hebben moeten metmaken. Ja. Doe speelt de Pruis, pak ik het stuur over, ben ik even de chauffeur. Oké. Dat speelt het. Dames en heren, door aan de rechterkant zit je de kerk. Die Kirchen in Deutschland sind viel größer. En aan de linkerkant het park. Die Parken in Deutschland, die sind viel größer. En achter het park, dat groot gebouw wat je ziet. Die Gebäude in Deutschland, die sind viel größer. Dat kan kloppen, want dat was een psychiatrische inrichting. en dat zo'n city tour op Parijs is geweldig. Goed jongens, ja, daarachter zit je, de boog, dat is de Arc de Triomphe. Sowas bauen wir in 2 Tagen. En daar zit je, midden in de scène op een eiland, daar zit je de Notre Dame. Sowas bauen wir in 2 Wochen. Ze kwamen langs een Eiffeltoren en denkt, John, doe je ze de mond. Und, was ist das denn? Maar, het stond er vanmorgen nog niet. Dan hebben we dus tot nu toe een stuk beter bekeken, of niet? Ellen, die geven alles. Vorige week zondag zijn we met zo'n ganse bus Chinezen zijn we naar Valkenburg geweest. Hebben ze nog staan aan de voet van de Koolberg op een terras neergezet en hebben ze verteld dat de Tour de France was bij ons. Ja, fantastisch, ja. Goed, en als ze dan toch moeilijk beginnen te doen, ja, dan schikken we ze gewoon met de fitste Koolberg op. Dan hebben ze toch geen ooien meer om te klagen. Nou, er was één bied, een kleine Chinees, Dong Ping, dat was het eerste boven. En dan nog weer, maar als ze dan honger krijgen, dan trekken we zo'n overjarig Limburgs kiasje op, ja. Ja, zeker wel dat Franse stinkjas is natuurlijk, ja. In principe alles wat zo lang genoeg lukt staan, dat ruikt vanzelf Frans. Oh, dan heb ik Franse zakken aan.